Nu, zijn we bij de laatste van de oude doos gekomen en hebben we wat ze netjes nummer. We hebben een oude doos te maken, nee, maar zo stinkt dat hier ergens vernemen. Ja, maar dat. En dan komen we bij het nummer wat eigenlijk het aanstichting wordt dat MAF überhaupt van de grondjes komen. Want dat Frank, der was ergens, ik weet niet god niet hoe was ze, ergens in 23. Toen ze op de bank. Toen ze op de bank was. Oh. Ja, dat stinkt dan niet, wie? Nee, iedere keer. Maar het was wel ergens in 2023. 4 weken voor de kerstmis. 4 weken voor de kerstmis. En toen zag Frank tegen Mark, tjie, wat zou dat toch chic zijn om eens een keer een nummer zelf op te nemen. Ik denk dat er aangestoken wordt door die schitterende zaterdag het Münsterglen. Die wat bij Huub ging opnemen en dat er zag van, tjie, het zou ik zelf ook willen spelen. Ik vermoed dat het zo gaat worden, maar dat is mijn eigen interpretatie van het verhaal. Maar toen kwam eigenlijk een nummer eruit, waar we eigenlijk allemaal van dachten. Op Absorben. Wessen doen we weer de molen van wat je doen. Ik weet nog een jaar dat ik tegen als Mieke volgens op heb. Dat is een heel lange verhaal. Wij is het dus zo. Heel lange verhaal. Wat we nu over dit voor uitweiden. Wij is weer het probleem. Maar eigenlijk een nummer waar we allemaal van dachten van, ach, dat is van Marco Schuitenmaker. Ja, Dirk en Lolly, dat is van Pierre Carter. Ja. Ja, dat eigenlijk gewoon in een nutshell. Wie kent van Marco Schuitenmaker? Nou, Pierre Carter, door Frank. Eigenlijk door Frank. Wat heb je toen? 007. James Bond nog. Ik zit er ook goed in een James Bond, wat zijn we zo doen? Ja, maar daarom ben ik nog een keer stuurd. Huub, de best wereldstorende factor. Ja, maar echt ja. Maar goed, voor het allemaal worden vergeten. Het liedje wat Frank het schrijven wil opnemen, Huub heeft daar een shit in de tekst, Boyd heeft dat zo opgeschreven. Weet niet, iets opgeschreven. Maakt niet uit. Uiteindelijk is daar goed gekomen. Ik weet nu. En dit kijk je gewoon op. Ja. En ik hoor je deze morgen, hè? Ik hoor je ook niet voor te worden. Ik loop door de schoten, voel niet alleen. Maar het geroep zit, hield niet op de been. De donkere dagen, zo vlak voor de kerst. Alles is teken, de koude ververs. Zou ik dit dagen letten? En je weet hoe ze, die zijn nog zeer. Dat zijn de tieners, de eenzaamheid keert. Begin met te leven, ik vul het meteen. De vierde seizoenen en dat het terrein. Ik weet nu dat het vastelovend zal zijn. Het is een gevoel dat vult ze van top tot teen. Van top tot teen. Wie was kleine jong al geleerd. Het goed gegund en blauw is wat overlijk vergeet. Ja, zijn begonnen, zo hadden geluk. Alle dag feesten, een kind in een stuk. En wat een genoegen, het is niet normaal. Het is niet te beschrijven, echt fenomenaal. Zie mensen, prinsessen, in verre op groen. We steken met zappen, wat zijn ze toch zo'n. De muziek gelukkig, ze hebben plezier. Ik wil ze al zeggen, dit smaakt nog meer. Ik weet nu dat het vastelovend zal zijn. Het is een gevoel dat pulste van klop tot tien. Van klop tot tien. Dat gevoel dat ik als kleine jong al geleerd. Het wordt gelukt en blauw is wat overlijk begeert. Het komt daar overweg. Moplotten.
Hè?